Nou jongens, welkom in Hielpen. Ja, hij heeft geen regenjas aan. Wat dat dan? Nou ja, het regent wel aardig, Ja, hè? maar daar zit ik een doorheen. Ik hou hem een beetje wetter niks. Dit is wel wat je neemt hoenenwaar, of net? Nou. Oeh! Oh, rustig. Hinderlopen bellissimo? Yes, it's very very beautiful, è molto bello, molto bello. Molto Sì, bello. Siamo molto contenti di essere qua. We are very happy to be here. Dit is ook al 300 jaar. 300 hier. Ja, al is het sloes. Maar het is nog steeds handwerk. Wij mij graag luren, daar staan we hier bekend om. En waar zeg je dan nooit, specifiek? Ja, maar is die een keer rijden. Dat zijn mooie mensen natuurlijk, net naar lelijkens. Mooie vrouwen, denk ik dan. En mijn bochel die krijgt net volgende dag, dat is makkelijk zat. Dat was ik wel cijfers jong dat ze zei, dit liep erop. Wat is het heegste cijfer dat jouw jongen... Zie je natuurlijk, daar de binnenbij, die scoren zelfs meer. Ja, goed. Meer dan het zien? Ja, dat is natuurlijk... En wanneer dan? Ja, dat is krijg wij van houden. De ene houdt van een vrouw met een grote oren en de andere houdt van een vrouw met een grote neus en de andere weer van wat andere grote dingen. Dus, Het vrouwelijk schoon is momenteel net zo druk, want met dit waar hij de lange broek en alle gewrongen. Ja, dat kun je zeker net kwalijk nemen, Nee, hè? maar daarom hebben wij lauwer mooi waar. Dan wordt de natuur toch wat mooier. wij blijven natuurlijk Adonissen, dat is nogal logisch. Ja, ja. We weer maar. Ben je de kleer mooi? Nou ja, hier dat. Maar dit waar is het ja, geen pretje natuurlijk, hè. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hilkema.